Zo'n grote joekel, jongen. Maat 70. Het is niet te geloven wat ze hier allemaal hebben. Hallo allemaal. Leuk dat jullie allemaal kijken naar mijn eerste vlog. Mijn naam is Indy Dontje en ik ben professioneel oudcoureur. Ik zou je graag willen meenemen in mijn leven als coureur. Daarnaast ben ik ook eigenaar van Kartcentrum Lelystad, waarin ik actief ben als instructeur. Leid ik kinderen op. Super gaaf om te doen. Dus kom daar ook een keertje langs. We zijn hier in de showroom bij Sonic. Om te kijken wat Sonic nou allemaal doet en wat ze allemaal hebben. We zien hierachter zijn allemaal gereedschappen. Dit is mijn nieuwe sponsor voor de volgende 24 uur die ik ga rijden. In Dubai vlieg ik vanavond heen vanuit Schiphol. Nou, ik loop hier nu in die showroom en ik kwam toch iets heel raars tegen. Ik heb dat nog nooit gezien. Kijk eens wat ik vind. Zo'n grote joekel, jongen. Maat 70. Het is niet te geloven wat ze hier allemaal hebben. Ik sta versteld van dat ze zulke soort apparaten gebruiken om een auto te repareren. Er staat hier ook een geweldige Porsche van Remco Papenburg, eigenaar van Sonic. Tevens ook een ouder die bij mij op de kartbaan komt. Zijn zoontje Tom rijdt bij mij de kartcursus. En die ben ik aan het opleiden om net zoals ik een snelle coureur te worden. Vanavond vlieg ik vanuit Schiphol vlieg ik naar Dubai om morgen meteen vol aan de bak te gaan. We moeten alles bespreken, omdat we met de nieuwe GT rijden is alles nieuw. Dus we moeten ook zorgen dat we zoveel mogelijk te weten krijgen over de auto. Vandaar dat we 3 dagen in voorbereiding nemen om heel de auto te kennen, pitstops te oefenen, noem het maar op. Er zal ook natuurlijk veel geoefend worden en gelachen worden tijdens zo'n pitstoptraining. Ik zal je dat allemaal meenemen, ik ga dat ook filmen. Dus dat wordt hartstikke leuk, kun je allemaal meemaken om te zien hoe het is om professioneel coureur te zijn. Hey allemaal, daar ben ik weer. Terug van de afspraak bij Sonic. Ik ben nu thuis, even de spullen aan het pakken, laatste spullen aan het pakken voor Dubai, voordat ik vertrek. Een grote tas, ik ben 10 dagen op stap, dus behoorlijk volgepakt. Ik ben ook even onderweg geweest voor mijn nieuwe camera. Ik heb een Osmo, super fijne camera, alleen ik kwam erachter dat de microfoon niet zo goed was. Dus ik ben even op zoek gegaan en kwam een hele goede microfoon tegen. Alleen ik opende die verpakking en ik kwam nog iets raars tegen. Dat wilde ik even aan jullie laten zien. Kijk, zoals je ziet een fantastische microfoon. De videomicro van Rode. Maar toen ik de verpakking opende, zat er een of andere rare dode muis in. Maar ja, maar goed, ik weet niet wat ik ermee moet. Ik dacht eerst doe hem op mijn neus of zo, maar ik zag er niet echt beter uit. Dus ik heb hem maar weer weggelegd. Zullen we wel zien wat we daarmee kunnen doen. Misschien hebben jullie tips voor mij om me daarbij te helpen. Ik ga even laten zien wat ik nou allemaal meeneem naar Dubai. Zoals je ziet heb ik hier de helm. Carbon helm met eigen design. Ik zal gedurende het seizoen wel vertellen wat het allemaal betekent. Ik heb bepaalde... Zoals je bovenop ziet, de schorpioen voorop een logo. Ga ik allemaal nog aan jullie uitleggen, dus dat komt helemaal goed. Vervolgens gaan we naar mijn tas toe. Zoals je ziet, een vrij grote tas van Ojo. Met hier links de cap van AMG natuurlijk, AMG coureur. Vitamin store. Je moet natuurlijk wel gezond blijven tijdens een race en energiek en fit. Een lange race, 24 uur. Dus je moet ook wakker blijven gedurende de nacht. Mijn bidon en mijn naam erop. Mijn kartbaan en... De foundation waar ik ambassadeur van ben, Against Cancer. Volgens links nog wat spullen van Herbalife om weer te herstellen van zo'n wedstrijd. Terug naar mij. Ik ga zo direct om 7 uur rijden naar Schiphol. Om 10 uur heb ik mijn vlucht en ik hou jullie helemaal bij in Dubai van wat ik allemaal ga doen en wat er allemaal gebeurt tijdens zo'n week. Dus ik hoop dat jullie het hartstikke leuk vinden en blijven volgen. Hey jongens. Ik ben nu op Schiphol, alweer bijna op reis richting Dubai, 7,5 uur vliegen. Ik kom morgenochtend aan om ongeveer 7:30 en dan vanaf daar meteen door naar het circuit om te kijken wat die jongens allemaal aan het doen zijn en hoe de auto's eruit zien. Ik geef weer een update nadat ik het vliegtuig weer uit ga. Hoi!